Hoe laat ga jij naar bed? Om 9:30. Om 9:00. Om 7:30. Meestal om 8:30, maar dan ga ik altijd nog. Zeg ik altijd tegen moeder: mag nog heel even. Als ik de kinderen hier in Houten vraag of ze later dan 8:00 naar bed gaan, steekt bijna iedereen hun vinger op. Om 8:00 kan ik echt nog lang niet slapen. Dat is heel vroeg, vind ik. Je wil nog andere dingen doen voordat je gaat slapen. Hier vinden ze dat ze met een latere bedtijd nog genoeg nachtrust krijgen. Toch maken slaapdeskundigen zich zorgen. Jeroen Dudink is kinderarts en doet onderzoek naar slapen. Nou ja, we zien eigenlijk tegenwoordig dat kinderen veel minder lang slapen dan bijvoorbeeld de opa's en oma's vroeger toen ze kind waren. En die slaap hebben kinderen hard nodig. Tijdens het slapen produceert je lichaam stofjes waardoor je beter gaat groeien. Maar je voelt je ook beter als je goed geslapen hebt. Je kan veel beter leren als je goed geslapen hebt. En ook het sporten gaat een stuk fijner als je goed geslapen hebt. Ook hier weten ze dat weinig slaap niet fijn is. Ben ik altijd een beetje chagrijnig. En op school dan ben ik een beetje snel afgeleid en voel ik me niet zo fijn vaak. Dat kinderen tegenwoordig later in slaap vallen heeft verschillende redenen. Ze drinken meer drankjes waardoor ze wakker blijven, zoals energiedrankjes en cola. Ze doen veel aan activiteiten, zoals muziekles en sportles en dan ook nog huiswerk maken thuis. En nog een reden, ze zitten vaak nog op hun telefoon voor het slapen gaan. En dat helpt ook niet mee. Dan zit ik op mijn telefoon en dan probeer ik mijn ogen dicht te doen en dan voelt mijn hoofd nog gewoon een beetje licht aan. Nou, dan kan ik niet slapen, want dan zie ik de hele tijd licht. Als ik mijn ogen dicht doe, zie ik allemaal licht. Dus dan slaap ik meestal later. Te weinig slaap kan er dus voor zorgen dat je moe in de les zit. Niet zo handig natuurlijk. Ja, en om dit soort situaties te voorkomen... Hey meiden, wakker worden. Zijn er ook nog tips om goed in slaap te kunnen vallen? Een van de tips is geen cola drinken aan het eind van de dag. 'S Ochtends voldoende licht, dus je gordijnen open bij het opstaan. Als je gaat slapen, voordat je gaat slapen, een warme douche. En ik zou zeggen, lees een goed verhaal. En schaapjes tellen? Dat mag, maar dat hoeft niet. En voor je het weet ben je zo in dromenland.